Deze is voor de espresso en dit is voor de gewone koffie. We zijn nu in Kattencafé Poespas en wij werken met mensen met een lichte beperking. En de meeste van ons mensen wij werken, daar kun je het net aan zien dat ze een beperking hebben. En ja, die willen graag meedoen. Nou Irma, meteen je allereerste werkdag al. Ja, dat gaat wel snel, maar het is wel leuk. Want wanneer heb je te horen gekregen dat je hier gaat werken? Wanneer? Vandaag, ja. En nu al aan de slag? Ja, nu al aan de slag. En hou je ook een beetje van katten? Ik hou wel van katten, ja. Ja. Dus hoe vind je het om hier te werken? Leuk. Ja, ik wil hier niet meer weg. Nou, wel voorzichtig, hè, want het is mijn kookapparatuur. Dus... We zijn begonnen hier, toen was het nog praktisch een hele keuken. Alleen de meubels waren eruit gehaald. Dus we hebben de muren gestript, we hebben het plafond eruit getrokken. En alle ellende die daarachter wegkwam. De kabels nu aangesloten, krachtstroom naartoe gebracht. Muren betegeld, nieuw plafond erin, vloer betegeld. En als die kameraden dan vertelt dat je onder het werk bent voor een kattencafé, wat zeggen ze dan? Dan hoor je ze meestal wel lager van kattencafé, wat is dat? Maar toch leuk dat dat in de orde komt. Ja. En het is voor mij alleen nog in Amsterdam zo, toch? Amsterdam, Groningen, die is er ook, ja. Wat ik hier ga doen in Kattencafé is dat ik ga bedienen. Dat ik mensen ga helpen met serveren en zoveel. We zijn hier mee bezig met katten, dat hier mensen hier op het goede pad zijn. Dat hier mensen hier leuk met katten kunnen aaien en kunnen vertroetelen. Zijn er in jouw geval ook dingen waar rekening mee gehouden moet worden? Wat je bijvoorbeeld minder prettig vindt of waar je minder goed in bent? Nou, dat weet ik nog niet helemaal zeker, maar dat komt vast nog wel tevoorschijn. Dus het komt allemaal vast wel nog wel dat ik denk van hier moet ik wel aan mij gaan beginnen mee te werken. Dat ik daar wel een stap ga zetten dus bijvoorbeeld. En dat ik die stap dan zeg maar ook inzet. Over de hele wereld binnen er wel een soort kattencafés in New York, Hongkong is begonnen. Er is binnen de 2 in Greens en er is er nou één in Ljouwert in Friesland. En ja, wij verwachten dat er een soort mensen komen.